Faded to my rule. Faded to my rule. Pauze. Wat happened here? Yes, we mogen weer praten. Yay! Ruben, jij krijgt een kaart voor niet een kaart uitdelen op tijd. Want je kan niet aan 2 mensen tegelijk een kaart uitdelen, toch? Nee, dat vind ik ook. Je hebt ergens Ik niet kan opgelet. wel. Ik kan wel. Nee, je hebt ergens niet opgelet volgens mij. Ah, wacht. Ik snap het. Nou, Oh, Je je hebt snapt het. 2 neergelegd. En Ze toen... heeft allebei mijn regel niet gedaan. Ja, het is een hele slimme regel, mensen. Kun je dat beamen even? Slimme regel? Ja, Ja, slimme maar regel. ik kan Ja, slimme regel, hè? Ik en Hey. 7 doet de Hop! persoon naast mij zeggen you too. Ja, Sorry. Het is duidelijk Zo, dat als het Mervin een kaart een 2 oplegt, dan moeten jullie iets doen. Aan beide kanten van Mervin. Oeh, tricky one. This is a tricky one. Hij en zij. En Oh nee, de batterijen zijn alweer leeg. Als Nou, Mervin een 2 oplegt, dan moeten zijn beide buurmannen of buurvrouwen iets doen. Dus daarom toen weet niet wat. maar wat? Je weet nog We niet weten wat. we moeten doen. Ja. En jij hebt het al gedaan. Nee, hij heeft het nog niet gedaan. nog niet.